De ontsluiting naar het IBF-bedrijventerrein bij Heerenveen is verbeteren. Voor oren miljoen binnen dieken en kruisingsoonpost en rietbanen verdubbelen. Er wordt volle meer vrachtverkeer verwachten met de nieuwe zuivelfabrieken van EUR en Fonterra. De hinne vermeerderingsbedrijven rennen op dit stuit miljoenen euro's mis aan inkomsten. Dit komt door een verbod om aaien uit te breiden, dat de staatssecretaris insteld had voor de komende 3 weken in verband met de vogelgriep. De aaien zijn dan niet meer wurg. Friesland telt zo'n 30 vermeerderingsbedrijven. De wachtlisten bij de GGZ Friesland van mensen die psychische hulp nodig hebben, worden langer. Dat zal het gevolg wezen van de bezuiniging met 8 miljoen euro. Daardoor verliezen 80 mensen haar baan. In totaal gaat het om 200 ontslagen bij de GGZ. Het startschot voor de verbouwing van het nieuwe ijsstadion Tialf. Bouwbedrijf Ballas Nedam begint in maart met de uitviering. Ze beginnen met de ijsvlier en daarna wordt het stadion van binnenuit sloopt. In het seizoen 2016-2017 moet het nieuwe Tialf kleer wezen. Een heldere nacht en daardoor wordt het koud, 3 graden. Morgen droeg en kans op zinnen, een zwakke eerste wien en het is een gratis njoggen.